lijn staat Pepijn. Voor de lijn. Zet nou achter. Wij slaan gewoon nog een keer in de lijn. Nee, schiet. Dat hoeft niet. Oh ja, maar mooi schot, Gijs. En we gaan ook Ja. je moet duim, jij is er geweest. Kom maar, je mag veel dichterbij. Kom maar. Ja, bij jezelf. Nee, de kruis. Die minuten worden allemaal vol. Die bal toch een lel. Ik doe maar. Dan moet je skippen. Ja, jij mag nog. Ja, maar Gijs. Job. Nou, Job. Job. Kom eens, Nicola. Ja! Kom maar. En tegenhouden. Goed tegenhouden. We moeten heel erg samen weer. Ja,